Dag Berdien, we staan hier op de persvoorstelling van Miss Wellness Beauty 2018. U mag je eventjes kort voorstellen. Hallo, ik ben Berdien Tolet. Ik ben afkomstig van Oudenaarde. Ik ben 26 jaar. Ik ben eigenlijk zelfstandig apotheker, vervanger. Maar daarnaast heb ik eigenlijk al 4 jaar lang eigenlijk mijn zaak opgebouwd als sport- en voedingscoach. Ik begeleid vooral mensen naar afslanken, bijkomen, sportvoeding, energie, vitaliteit, gezond ontbijt. En daarnaast geef ik ook gelaatsverzorgingsworkshops enzovoort. Wat is de naam van jouw zaak? Eigenlijk gewoon mijn naam, Berdien Tolet. Ja. Hoe ben je in aanraking gekomen met de verkiezing? Ik werd eigenlijk aangesproken op Facebook door iemand van het comité, door Angelique. En zij zegde mij dat er een verkiezing was en of ik niet wou meedoen. Ik was direct heel enthousiast. Dat leek mij echt een superleuke uitdaging. Iets nieuws. En ik ben eigenlijk echt al iemand die, als ik zo'n kans krijg, die dat niet laat liggen en die er echt wel wil voor gaan. Wat vind je van deze avond? Was je zenuwachtig? Dat viel eigenlijk goed mee. Ik vond het echt wel een superleuke avond, een heel mooie locatie. Het zijn ook echt allemaal heel leuke finalistes. Iedereen is super vriendelijk. Je ziet ook, je komt echt wel in de aandacht. Iedereen wil echt wel met u op de foto, wil een foto van u. Dus ik vond het echt wel heel leuk om zo een keer echt in de kijker te staan. Het is heel plezant, ja. Wat wil je graag bereiken met de verkiezing? Ik wil vooral veel meer zelfvertrouwen bereiken, heel veel bijleren ook uit de sector, dus vooral de workshops doen. Ook de andere mensen leren kennen. Ik vind dat heel leuk om andere mensen te leren kennen, te leren netwerken. Ook buiten de verkiezingen mensen leren te kennen, dus bijvoorbeeld bekende personen en zo. Dus dat vind ik echt wel heel tof, ja. Bedankt voor het interview en heel veel succes met de verkiezing.